staan hier in het dek van de 71 voet. Met de vorige keer is er heel veel veranderd. De vorige keer hadden we alleen maar een dekmal. Inmiddels is hij al los van de dekmal en zit de buitenhuid erop, het schuim en de binnenhuid. Dus er zijn hier heel veel lagen carbon verwerkt. Ook zitten alle verstijvers al op het dek. En zoals jullie kunnen zien is het een heel stijf dek. Het beweegt bijna niet. Dit komt omdat de kielkast vrij kort is en dat we een stuk ruimte tussen het dak en de kielkast krijgen, zodat je panorama view houdt vanuit de ruimte binnen in de boot. Leuke details om te laten zien zijn deze groene bakken die jullie hier kunnen zien. Die hebben we vandaag gelijmd. Dit zijn eigenlijk bakken op het dek waar alle lijnen onderdeks doorheen lopen, zodat er geen lijnen op het dek zijn. Waar gaan de lijnen dan naar binnen? Dat is hier bij een van de twee masten. Er zitten twee sleuven in het dek en zo lopen de lijnen vanuit de gangboord naar de lieren achter in de kuip. De binnenzijde van het dek is nu nog helemaal peelply finish. Dat is het groene laag die jullie zien zitten. De andere zijde van het dek is natuurlijk super mooi strak, zoals jullie hebben kunnen zien op de mal. Zullen we daar een kijkje gaan nemen? We staan hier aan de onderzijde van het dek, maar dit is dus eigenlijk de bovenzijde van het dek. Hier hebben jullie een mooi beeld van de finish van hoe het dek er uiteindelijk uitziet. Duidelijk mooi detail is de recess die we hebben voor de zonnepanelen, zodat de zonnepanelen straks flush doorlopen. Ja, en als ik hieronder zit, word ik wel blij van wat ik zie. Dit zijn allemaal doorvoeren in het dek. Dus deze lopen achter in de kuip. Of voor het water om af te voeren van de ene plek naar de andere plek, of er lopen lijnen doorheen. We hebben eigenlijk verschillende vormen en op verschillende plekken. Hier liggen de collars voor de mast. Dus hier loopt de mast uiteindelijk doorheen. Die schuiven we ook door het dek heen en die wordt aan weerszijden aangelamineerd. We hebben twee verschillende soorten masten. Dit is de voorste mast en dit is de achterste mast. Mooi zichtbaar dat er ook nog wel een profielverschil in zit. De volgende keer dat we het dek zien, dan is het dek gedraaid en dan ziet het er heel anders uit. En in de andere hal zijn we al een heel stuk verder met de romp, dus laten we daar een kijkje gaan nemen. We staan hier nu in de andere hal. En zoals jullie kunnen zien is de boot moeilijk te zien. Er staat een grote cabine om de boot heen. Dit is omdat we komend weekend gaan bakken en dit wordt een grote oven. Er staan allemaal mobiele heaters in. Aan de achterkant kunnen we naar binnen kijken om te zien hoe de boot er nu bij ligt. De boot die ligt hier op zijn kop, maar hoe de boot gedraaid is, dat kun je nu zien. Lukt. Sinds de boot is binnengekomen hebben we eigenlijk de volgende stappen afgelegd. We hebben eerst het schuim helemaal strak geschuurd. Daarna hebben we allemaal verdiepingen in het schuim gemaakt waar de hoeveelheid lage carbon opgevangen wordt, zodat als de boot dan gelamineerd is, dat die mooi overal egale vorm heeft. Dus toen zijn we begonnen met sprint lamineren. Sprint heeft overal verschillende hoeveelheid lagen. Dus dat hebben we allemaal gelamineerd en met overlaps in verstappingen in het schuim gemaakt. Vervolgens komt er een laag peelply overheen.
Daarna komt er een laag gaatjesfolie overheen. Gaatjesfolie is eigenlijk een folie met allemaal gaatjes erin. En de hoeveelheid gaatjes bepalen hoeveel hars je uit het sprintmateriaal trekt. We willen natuurlijk niet dat de carbonmatten te droog worden. Dus dat is precies de juiste hoeveelheid gaatjes voor dit proces. Daarna komt er een laag brie eroverheen. Dit is eigenlijk een soort doek die alle overtollige hars opneemt. En na de brieder komt er een vacuümzak omheen. Een leuk detail van de vacuümzak is dat die best wel een heel stuk groter moet zijn dan de vorm. Dus deze zak in dit geval is 30 meter lang en 12 meter breed. Deze wordt volledig aan de onderzijde vastgetaped. Maar laten we even de oven ingaan om dat te bekijken. We staan hier in de oven. En deze oven die moet afhankelijk voor het type sprint op een bepaalde temperatuur gebakken worden. In dit geval is dat het minimaal 80 graden moet zijn voor 12 uur. Dus het is niet erg als je iets te warm bakt, maar het is wel erg als je iets te koud bakt. Dus wij gaan voor 7 en we gaan voor minimaal 85 graden en 12 uur. Waarom zit deze vacuümzak nou over de boot? Als we de boot zouden bakken zonder vacuüm, dan zou eigenlijk al het carbonlaminaat heel veel lucht bevatten. En we willen natuurlijk alle lucht uit het laminaat trekken. Dat doen we door middel van vacuüm. Als we naar beneden gaan, kan ik laten zien hoe we de vacuümzak bevestigen. Hier aan de binnenzijde van deze rand zit een rand tape. Dit heet tacky tape. Dit is eigenlijk een soort kit op rol. En doordat de vacuümzak veel te groot is, plaatsen we hier tussen eigenlijk allemaal plooien van datzelfde tape. En zo vangen we de overtollige lengte van de vacuümzak op. En deze plooien kunnen we ook plaatsen op details waar we bijvoorbeeld wat meer vacuümzak nodig hebben. Bijvoorbeeld bij de ramen. Hier is ook mooi te zien de bleeder, de gaatjesfolie en de peelply daarachter. Het geeft een mooi beeld van hoe dit is opgebouwd. In de volgende video kunnen jullie zien hoe het dek gedraaid is en hoe de romp uit de oven komt. Dus blijf kijken. Tot de volgende keer.